Een speedbootje met 8 mensen kwam vanmiddag in de problemen bij het Oosterdok. Het bootje uit 1970 leek een voorwerp onder water te hebben geraakt. Op beelden die AT5 kreeg toegestuurd is te zien dat andere schippers de hulp schoten en ook de politie en brandweer werden gealarmeerd. We kregen een melding dat er een boot aan het zinken was op het IJ met 8 personen erin. Nou, daar zijn we op uitgedrukt met de duikwagen en met de autospuit. Onderweg kregen we al te horen dat ze al aan de kant waren. De brandweer heeft daarna nog wel geprobeerd het bootje zelf te redden, maar dat was niet meer mogelijk. Aan de kant hebben we nog een poging gedaan om de boot te redden door hem leeg te pompen. Maar ja, het leek niet te zijn gelukt. Nee, dan moeten we het hele ei leeg pompen, dan lukt het, maar anders niet. Dus het is afscheid nemen van het bootje. We hebben ons best gedaan. Waternet zal het wrak weghalen.